Hartelijk welkom bij de allerlaatste aflevering van dit seizoen van Kerngezond TV. En ik sta hier ergens in Horst en dadelijk gaan we de winnaars van de scholenchallenge belonen met een geweldige beker en een super cadeau. Maar eerst de warming-up van Ricardo. Welkom, mijn naam is Ricardo en elke aflevering van Kerngezond TV ga ik samen met jullie een actieve warming-up doen waarmee we de dag actief zullen starten. Elke 3 afleveringen is het 1 losse oefening en de 4e combineren we die allemaal samen. Maar voor elke vakantie daag ik jullie uit voor een leuke challenge die je dan in de vakantie kunt oefenen. Jullie hebben bijna zomervakantie, dat betekent dat het tijd is voor de laatste challenge en ik heb de moeilijkste voor het laatst bewaard. Ik ben benieuwd wie het lukt, we gaan hem samen doen. Lukt jou dit ook? Ik daag je uit om deze challenge ook te proberen. Als het je gelukt is, dan mag je hem doorsturen naar info@wijzijnkerngezond.nl. Fijne zomer! De kinderen van basisschool De Mussenberg in Hoorn hadden hun laatste kerngezond activiteit van dit schooljaar. Onder leiding van de vrijwilligers, de trainers van volleybalclub HHC, leerden zij de basistechnieken van het beachvolleybal in het zand. Tussendoor werd er een smoothie gefietst om de energie weer op een gezonde manier aan te vullen. De groepen 3 van basisschool Meander uit Reuver hadden een activiteit met thema kunst. Ze gingen een eetbaar schilderij maken, hadden een renje-rot-quiz over kleuren en vormen en speelden beweegmemory. De groepen 4 van diezelfde basisschool de Meander hadden het thema verkeer, een renje-rot-quiz over verkeer, quizvragen over de verkeersborden en verkeerssituaties rondom hun eigen school en het maken van een heus stoplichtspiesje, voeding dus, waren de onderdelen. Op basisschool De Doolgaard in Horst gingen de kinderen aan de slag met onze smaaklessen, zoals onze smoothiefietsen, een schijf van 5 kwartet en een suikerquiz. Met het verlaten van de basisschool komt er ook een einde aan de vlogs van Barry voor Kerngezond TV. We wensen Barry heel veel succes en plezier in het voortgezet onderwijs. En nogmaals, dank voor de inzet. Kerngezond! Jongens, meisjes, kijk eens wat ik meegenomen heb. De uitreiking van de scholenchallenge. De 3e plaats, basisschool De Butschop uit Nederweert. 2e plaats, basisschool De Wijsterbeek uit Horst. En de winnaars met 4 punten in 102 seconden, basisschool De Doolgaard. Yeah! Yeah! Voor jullie deze mooie beker, maar er zit ook nog wat in. Voor iedereen een gratis les obstacle training bij de Wevert Fit & Run. Is gewoon echt leuk om eens, vet om eens te proberen. Dus voor iedereen, ik doe hem nog even terug, hè. Voor iedereen ook nog een persoonlijk cadeautje. En natuurlijk die beker, die is natuurlijk vet gaaf. Het lijkt wel de Europa Cup 1 vroeger, hè. Ja. Ja. Zijn jullie er blij mee? Ja! Kerngezond! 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 Hey, hier ben ik weer. Met weer een lekker gezond gerechtje. Koken jullie met me mee? Ik ga voor jullie maken kruidenpannenkoekjes met zalm en ricotta. En daarvoor heb ik nodig 300 ml melk, 150 gram bloem, 5 blaadjes munt, ongeveer een handjevol peterselie, een lepel ricotta, 1 ei en 4 plakken gerookte zalm. We gaan beginnen met het snijden van de kruiden, want die gaan zo meteen door ons beslag heen. Leg de muntblaadjes mooi bij elkaar. En dan snij ik daar reepjes van. En de peterselie die hak ik fijn. En dan ga ik mijn beslag maken. Dan pak ik mijn bloem. Doe ik hem in mijn kom.
leg je die de helft van de melk bij. En dit roer ik door. Als het een gladde massa is geworden, dan voeg ik een ei toe. En ook die roer ik weer door. En als dit klaar is, kunnen de kruiden erbij. Dan zet ik mijn pan op middelhoog vuur. Ik voeg ongeveer 1 eetlepel olie toe. En dan scheep ik mijn beslag in de pan. En dan 3 minuten gaan we hem omdraaien. En dan 6 minuten is die klaar. En dan gaan we hem beleggen. Dan pakken we ongeveer een lepel van de ricotta. Die leggen we in het midden op de pannenkoek. En dan leg je de zalm erbij. En dan zou ik zeggen, eet smakelijk. Vaststel van de vlogs en ik mag vandaag het jaar afsluiten met mijn mop. Het is groen en het drijft. Andrijvie! Ja, daarmee zijn we aan het einde van dit seizoen Kerngezond TV. Ik bedank jullie allemaal voor het kijken. Ik wens jullie allemaal een goed rapport, een super zomervakantie. En in oktober zijn wij terug met nieuwe afleveringen van Kerngezond TV. Ik zou zeggen, blijf kerngezond. Doei!